Het gaat om een beeld dat helemaal maken is van Lego-blokjes. 20.000 om krek te wijzen. Een initiatief van muziekstuurder TV Oranje en het evenement Lego World. Ik ben eigenlijk sprakeloos toen ik het zag. Wij zijn voor Lego World elk jaar op zoek naar iets spectaculairs. En we hadden dit jaar een keer gedacht om een artiest na te bouwen in Lego-stenen. Maar ook van een artiest die het zelf ook leuk vindt om, dat hij nagebouwd wordt. Ik vind ook dat alle details, ook de ring, de trouwring, hier, de knoopjes van het overhemd. Ja, ik vind gewoon mijn haargrens, schoenen, alles zit erop en aan. Ja, ik zou hem willen hebben. Alex de Jong, dat is de bouwer, die is meer dan 2 maanden bezig geweest. Waarvan ruim 2 weken fulltime, de laatste 2 weken, alleen al om te lijmen. Frans Bauer wie in Warkum om op te treden op een simmerfestival. Het beeld is alleen een nog in Friesland. Daarna reizigt het Lego Frans Mei met dat muziekfestival.